is het Bonnego College. Het zit al dus, het is al clear. Nou, dat hoorden jullie al als squallenbroedje, maar nou hoorden jullie als squallen zitten buiten of niet? Ik denk 20 uur Grieks, 10 uur Latijn, 2 uur muziek en dan is het wel clear. Dat is zo'n ideaalschool denk ik. Ja. En geen game. En muziek, of wat de muziek. Oh, daar kom ik veel. Mooie collega's, goede collega's. Kijk, zoals Waringa en Beekjes. En Dus krijg zo'n webcam. een pot Grieks en Latijn. Waarom praat hij niet terug? Was dan eerst die steen daar zit en dan neemt hij nou wel op. Ja. Mooie leerlingen. Meneer heeft ook nog Jurjan van polo's. Zanden Heeft ook bijvoorbeeld. nog polo's. Polo's? Nee, en leerlingen Mike Rutte. Shirtjes op. En Janne en Danielle. Kortom, Bonnego is een ideale school, vind ik. Ja.